In onderwijsland is het de ene bezuiniging naar de oren en dat verneemt Sedin dus ik. Sedin begeleidt school en had verschillende projecten die als het Tonke-project. De Vrije Markt dwingt Sedin tot dit besluit van ontslag, zegt de directeur. Dan mast inspelen op wat er bij de klanten speelt. Nou, die willen goede kwaliteit. Die kan Sedin leveren. Dat doen we al 30 jaar lang. Dat doen we hartstikke goed. We hebben een klanttevredenheid van 90%. Krijgt verstreld tot CDO. Maar ze willen dat ook voor een goede, scherpe prijs, want ze hebben het volle te besteden. En ze willen net altijd meer van lange termijn. Ze willen flexibel inkoopje kennen. En daar spelen we op in. Het vakboen begrijpt de noodzaak. Maar er komen 2 nieuwe dochterbedrijven, Sedin Zorg en Sedin Flex. Je kunnen medewerkers op een nij onder de slag, maar dan wel zonder vast contract. En dat vindt het vakboen net. Ik krijg er een beetje een vieze smaak van in de mond eigenlijk. Er wordt, omdat zij gebruik maken van een holdingstructuur, gewoon even een BV opgeheven. En daaruit wordt het voltallige personeel ontslagen. En dan kunnen ze zelf zeker gaan selecteren wie er terug mogen komen als uitzendkracht. Nou, daar is het laatste woord wat ons betreft nog niet over gezegd. Dat vakorganisaties in het algemeen moeite hebben met flexibilisering van de arbeidsmarkt. Ja, ik kan het me aan de ene kant wel voorstellen, maar ik kies voor de toekomst van mijn meesken en de meesken die wij nieuw perspectief bieden, toch op deze manier u zonder tijd om te passen. Je kan ik wat oorzwaan en dan ga je zitten te wachten tot het misgaat en dan hebben we straks al hier geen werk. Lijkt me net verstandig. Sedin zal naast onderwijsondersteuning toernooi ik in te hieren wijzen voor gedragsprobleem, dyslexie, logopedie en maatschappelijk werk. Maar de uitbreiding van de taken hoopt de directeur meer werk binnen te helpen.